Unpopular opinion. Ga je naar een concert, ook al heb je zitplekken, ga staan. Jonge dame, luister even. Als jij naar de Ziggo Dome gaat en je koopt pak een beet voor €80 tickets voor Machine Gun Kelly, ga ik onder andere heen. Dan boek je dus voor €80 zitplaatsen en dan ga je vervolgens niet zitten. Kijk, ik ga bijvoorbeeld ook wel ooit eens naar een lokale dinges of zo. Kijk, weet je, als André Hazes daar een feestje bouwt, als Welen een tof nummer doet, dan is de gelegenheid om te gaan staan. Of er is een reden van, ga even staan, het is sociaal gewaardeerd. Ja, natuurlijk sta ik dan op. Als de show voorbij is, natuurlijk sta ik op om even een applaus te geven. Maar ik koop geen zitplek om vervolgens te gaan staan, want anders koop ik wel in het staanveld. Want dan zie je de artiest nog beter, ook over het algemeen. Toppie.